Stel je bent binnenvaartschipper en je moet je lading lossen in een onbekende haven. Hoe weet je dan waar je kunt aanleggen en of de walstroomkast wel werkt? Voorheen moest je dan zelf flink wat gegevens verzamelen, maar sinds kort heeft de provincie een nieuw digitaal platform met alle informatie over de Zeeuwse havens op één plek. Binnenvaartschipper Johnny van Eyck legt uit wat er is veranderd. Ja, iedere haven en iedereen heeft zijn eigen appje. Dus als we walstroom pakken, dan moeten we een appje. Dat is allemaal, ja, zoek het maar op. Je bent vreemd, je komt ergens aan. En dan denk je, ja, ik wil iets, maar waar ga ik het vinden? En nu kan je gewoon via de app van de provincie, zeg maar. Daar kan je dus gewoon op klikken welke haven daar je bent. En dan komt dat tevoorschijn wie de walstroomvoorzieningen heeft en wie het havengeldbeleid doet en dergelijke. Dus dat is wel makkelijk. Ik heb zitten kijken en als ik naar de veren ga of zo gaan. Als je daar aantikt, ja, dan komen alle gegevens tevoorschijn wat nodig is voor de binnenschip. Verbaast me alleen dat de haven waar ik altijd naartoe vaar, zeg maar, die staat weer niet in vermeld, want daar hebben ze geen gegevens van. En dat is de haven van Welzoorde. Dat is volgens mij ook Zeeland. Maar blijkbaar, gemeente Hulst heeft schijnbaar geen gegevens geleverd of zo. Toch is het in Nederland allemaal behoorlijk goed geregeld als je het vergelijkt met het buitenland. Antwerpen heeft, dat is natuurlijk een grote zeehaven, die hebben ook alles. Daar heb je ook weer een appje voor in Antwerpen, zeg maar. Overal waar je komt, er is eigenlijk niks geregeld. De havengelden, dat kan je eigenlijk alleen maar hier. En voor de rest in België, overal waar wij komen, er zijn wel haventjes, maar ja, je moet nergens geen havengeld betalen, er zijn geen havenmeesters. Dus ja, dat is allemaal anders. Van Eyck vaart al bijna 50 jaar. Als voorzitter van de schippersvereniging kan hij flink mopperen op het beleid van de overheid. Maar hij geniet nog iedere dag van zijn vak. Ja, de vrijheid. Ja goed, natuurlijk heb je werkzaamheden en dergelijke, maar ja, het beeld verandert altijd. Je bent nooit niet op dezelfde plaats en de hele dag door verandert je beeld van je werk. Dus dat is, vind ik wel, ja. We zijn erin opgegroeid, we zijn van kleins af in en we zijn erin doorgegaan. Van Eyck gaat zelf binnenkort met pensioen, maar kan het iedereen aanbevelen om binnenvaartschipper te worden. Nou, ik zou sowieso kijken voor een stageplek, de binnenvaart. Maar je moet het wel gezien hebben, beleefd hebben, want er is werk zat. Dus we schreeuwen als het ware om jeugd, jonge mensen in de binnenvaart. We hebben nog echt een gezin aan boord, zeg maar. Maar ja, tegenwoordig is het allemaal 14 of weken op, week af. Ik bedoel, er zijn zoveel mogelijkheden in de binnenvaart.